Maak van Vlissingen en Middelburg één grote stad. Het is vrijdag 8 januari. Dit is Zeeland Nu. Grote stad moet nieuwe Zeeuwen trekken. Vlissingen wijst grote huisvestingslocaties aan. En minischool dé oplossing voor thuiswerkende ouders. Goedenavond. Maak van Vlissingen en Middelburg één grote stad met 100.000 inwoners. Alleen op deze manier raak je een beetje het imago van plattelandsprovincie kwijt. En wordt Zeeland aantrekkelijk voor studenten en voor andere mensen die misschien vanuit de Randstad hier naartoe willen komen. De aanbeveling komt van Bernard Wientjes. Hij was degene die voor Zeeland het compensatiepakket uitonderhandelde vanwege de gemiste marinierskazerne. Bernard Wientjes wil in Zeeland eenheid. Iedereen heeft wel een mening en iedereen is bezig en dat verlamt soms processen. Dus beveelt Wientjes een betere samenwerking aan tussen de Zeeuwse gemeentes en in het bijzonder tussen Middelburg en Vlissingen. In het rapport schrijft hij: met iets meer afstand mag je Vlissingen en Middelburg zien als de twee-eiige tweelingstad van Zeeland. Samen vormen ze het stedelijk economisch hart van Zeeland. Eigenlijk pleit Wientjes dus voor het afstoffen van het plan om van Middelburg en Vlissingen een stadsgewest te maken. Om als grote stad een vuist te kunnen maken tegen Den Haag en aantrekkelijk te zijn voor mensen buiten de provincie. Die hier eigenlijk alleen willen komen als er een echte grote stad is. Maar of dat een goed plan is, wordt in Zeeland betwijfeld. Eigenlijk is er weinig bewijs dat grotere gemeentes slagvaardiger zijn en beter functioneren. Dus ik zou zeker niet ervoor zijn dat Vlissingen en Middelburg als gemeentes zouden fuseren. Eerdere pogingen voor een stadsgewest rond de eeuwwisseling leverden een gezamenlijk zwembad, sportvelden en een stadsgewestelijke brandweer op. Maar daar stokte het. Want sindsdien kibbelen de gemeentes over bebouwing aan elkaars grenzen en klonk er Vlissings gemopper op de huisvesting van de HZ in Middelburg. En de gezamenlijke gemeenteraad krijgt ook niet de handen op elkaar. Daarvan zeggen wij als SGP gelijk nee tegen, want een herindeling is toch zeker weer de burger op afstand zetten. En wij zijn van mening dat de gemeentepolitiek zo dicht mogelijk bij de burger moet blijven. Want een Vlissinger is natuurlijk geen Middelburger en een Middelburger is geen Vlissinger. Dus herindeling moeten we heel voorzichtig mee zijn. Ik denk het eerste wat je dan meteen gaat zien is dat er nieuwe lokale partijen gaan ontstaan. Wat je nu eigenlijk ook al in Vlissingen ziet, hè, partij Soeburg Rittem. Nou, dat krijg je dan opnieuw. Dan krijg je dus een lijst Middelburg en een lijst Vlissingen. Het lijkt mij een heel slecht plan. Op straat is er een genuanceerd beeld te zien. Ik ben niet zo voor samenwerking met Middelburg. Want Middelburg die zit ook in de financiële problemen. Lijkt mij een goed idee. Ik denk dat dat altijd, dat dat alleen maar positief kan werken. Ik denk dat helemaal samengaan geen goed plan is. Ik denk dat het wel een goed idee is, want dan sta je toch wat sterker naar het grote Den Haag. En daar sluit oud-raadslid Heerdes zich schoorvoetend bij aan. Je bent sterker dat je heel uitgebreide bewonersaantal hebt dan hij met 45.000 en 50.000 apart zit. De Middelburgse SGP ziet meer in een intensievere samenwerking, ook met Veren. Dat kan ieder voor zich in zijn eigen gemeente blijven, maar wel inzetten met z'n allen op samenwerking. Dus ondanks de adviezen van Wientjes om samen het zeil te hijsen, lijken Middelburg en Vlissingen vooralsnog zoveel mogelijk hun eigen koers te willen varen. De gemeente Vlissingen wil woningen bouwen voor 1000 arbeidsmigranten. Ze heeft daarvoor 3 locaties aangewezen in Vlissingen en Oost-Soeburg. Volgens de gemeente is het nu slecht gesteld met de huisvesting van de buitenlandse arbeiders. Je ziet dat ze soms met te veel mensen in een huis zitten. En soms is er helemaal geen woonruimte beschikbaar. En dan slapen ze bijvoorbeeld tijdelijk buiten. Nou, dat zijn echt situaties waar we vanaf willen. Op de 3 locaties moeten volwaardige appartementen komen waar iedereen een eigen kamer heeft. Dat is echt een van de eisen die we met elkaar gesteld hebben. En sommigen zullen voorzieningen als keuken en badkamer met elkaar moeten delen. Maar ook qua woonruimte is er voldoende, ook voor mensen, ook in deze tijd met corona, om afstand van elkaar te kunnen bewaren. Er komt ook 24 uur per dag bewaking om overlast te voorkomen. De plannen worden nog besproken met omwonenden. En naar verwachting is het eerste complex volgend jaar klaar. Alle 8 verdachten in de Portunuszaak blijven langer vastzitten. De mannen worden verdacht van betrokkenheid bij cocaïnesmokkel in de Zeeuwse havens. Vandaag stonden ze voor de rechter tijdens een voorbereidende proforma-zitting. De meeste verdachten zitten al maanden vast en willen naar huis totdat hun zaak echt voor de rechter komt.
Maar de rechtbank in Breda geeft daar geen toestemming voor vanwege de ernst van de feiten. De politie roept ondertussen op verschillende websites mensen op signalen van cocaïnesmokkel in de Zeeuwse havens te melden. Desnoods anoniem. In de vaccinatiestraat van de GGD in Goes is vandaag alles klaargezet voor de aankomende vaccinatieronde. Vanaf 15 januari worden Zeeuwse zorgmedewerkers hier ingeënt. Achter ons zien we de opbouw van de stands. En wij zijn vandaag in principe klaar met de hele logistiek en met de hele opbouw. Waardoor we volgende week met name tijd hebben om droog te oefenen en te kijken in de details of alles klaar is. Mensen melden zich aan bij binnenkomst en gaan dan door naar een van de prikstraten waar ze ingeënt worden. Daarna is het wachten tussen deze gekleurde wanden om te zien of er geen heftige reactie op de prik volgt. De 15e gaan we gewoon starten. En we zijn gewoon vol vertrouwen. En echt, we gaan starten en we hebben er heel veel zin in. Van de eerste lading vaccins kunnen 8000 Zeeuwse zorgmedewerkers worden gevaccineerd. 6000 van die plekken zitten al vol. Er zijn in deze tijd soms creatieve oplossingen nodig voor thuiswerkers met kinderen. In Vlissingen geven ouders bij Tourbeurt les, zodat andere ouders die dag de handen vrij hebben. Wij zijn schooltje aan het doen bij Loes thuis. En wij hebben nu bij elkaar school. De minischool bevalt de meiden goed. Ja, het is veel leuker om vriendinnen bij je te hebben. En dan vind ik het leuk om dat mama les geeft, mijn mama. Ook de ouders zien de minischool als een uitkomst. Ik vind het gewoon treurig voor de kinderen dat ze niet naar school mogen. Het is eigenlijk een oplossing voordat kinderen elkaar toch nog een beetje kunnen zien. De 20-jarige Rianne uit IJsendijken wist al op jonge leeftijd dat ze meubelmaker wilde worden. Nou, inmiddels heeft ze haar opleiding afgerond en is ze haar eigen bedrijfje gestart. Waarin ze zich toegelegd heeft op het maken, het produceren en ontwerpen van grote industriële lampen. Maar dan wel van Zeeuws hout. Sinds dat ik 14 was, ben ik echt meubels gaan maken, zeg maar. En daarvoor wel altijd kleine dingetjes, maar vanaf mijn 14e echt wel grotere dingen. En waar moet ik dan aan denken? Ik heb 2 wiegjes gemaakt voor een tweeling. En sinds toen, dat vond ik wel echt heel leuk om te doen. En daardoor ben ik daarmee verder gegaan. Waarom een opleiding tot meubelmaker, Rianne? Nou, mijn vader zit al heel erg in het hout. En daardoor heb ik ook al heel erg veel ervaring met hout. En de kleine dingetjes waren leuk. En de grote dingen zijn iets te zwaar en iets te heftig voor mij. Daarom het meubelmaken. Want wat doet je vader? Mijn vader bouwt eikenhouten veranda's. Dus vanaf jongs af aan ben je eigenlijk besmet geraakt met het houtvirus? Ja, klopt. Ik van vroeger altijd al in het hout gezeten. Waarom die fascinatie voor hout? Het is gewoon een heel mooi product. Het is echt een natuurproduct en dat vind ik wel heel mooi. Wat is nou jouw meest favoriete meubelstuk? Een lamp. Daar kun je zoveel kanten mee op en dat is echt geweldig. Nou heb je al heel veel lampen gemaakt in die afgelopen jaren. Ja, klopt. Waar gaat je voorkeur naar uit? Naar wat voor soort lampen? Hele grote lampen. Heel veel voor boven grote vergadertafels en industriehallen en al dat soort plekken. Dat vind ik wel heel leuk. Daar heb je je in gespecialiseerd? Ja. Staan er al meubels bij mensen thuis? Ja, zeker. Bij heel veel restaurants en zo, daar hangen er allemaal al. En dan lampen of echt ook stoelen en... Nee, stoelen niet. Stoelen is meer machinaal werk, dus dat is niet echt handig als je dat zelf doet. Dan wordt het een beetje te duur om een stoel te creëren. Maar de lampen en tafels hangen er en staan er overal wel een beetje. Wat is nou uiteindelijk jouw doel? Wat wil jij bereiken? Ik wil later een hele grote ouderwetse boerenschuur en daar wil ik mijn eigen atelier in bouwen en mijn eigen werkplaats en misschien een woongedeelte of zo. De dag begon regenachtig in Zeeland, maar al snel klaarde het in de middag op. Met een noordelijke wind bleef het toch wel een beetje fris. En ook dit weekend en maandag blijft het droog. De temperatuur blijft een beetje schommelen rond de 5 graden. En wordt gezegd, pas tegen dinsdag gaat het weer spetteren. En
En tot zover deze Zeeland Nu. Zometeen terugkieken. Het is een beetje vaste prik op de vrijdagavond. En dan ben ik morgenavond om 6 uur weer bij u terug met een nieuwe Zeeland Nu. En dan ook met het overzicht, het weekoverzicht van het Zeeuwse nieuws. Ik zou zo zeggen, heel graag tot dan. En voor nu alvast een fijn weekend.